Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Wethouder van Kerkrade, Roel Vinken, hartelijk welkom. Zeg even je tegen de lu. Goedenavond. Ja, goed, Reinier. Ik vind het schön dat ik hij daar zie deze avond. Ik normaal aan de Lu mich gewoon eens gezien, denk ik, met de vaste avond. Maar nu even over serieuze zaken aan, zal ik maar zeggen. Dus ja, nee, fijn dat ze me uitgenodigd hebben. Ik denk dat we straks even gaan vooruitkijken naar Hart van Kerkrade. Wat houdt dat in? Naar de thematische koopzondagen die er aan zitten te komen. En wat u nog meer kan verwachten in de komende maanden in Kerkrade in het centrum. En ja, goed. Dat gaan we dadelijk naartoe, denk ik. Dat doet. En dan, dat tweede daarbij is, moet ik nog eens zeggen. Ja, eigenlijk is het vanavond Raoul en Raoul. De Raoul en Raoul show. Raoul, vertel. Ja, nou, ga je niet geweldig keer. Als tweede Raoul vanavond in het beeld en ik dus hier iedereen zitten. Hi. Zitten wij als tenminste van ons het centrummanagement en Raoul Vinken als wethouder centrummanagement van de gemeente Kerkrade de cultuur, zeg maar, ook bij die hij naar voren zou brengen. Want het is niet alleen maar wonen, werken bij ons, maar er speelt veel meer in het ondernemerschap. En een stukje cultuur huurt er inderdaad bij. Raoul, volgens mij heb ik die primeur vandaag. Volgens mij ga ik de primeur af en toe een beetje Nederlands en toch in het dialect. Moet kennen. Vertel eens je nou, wat is die functie en wat wordt de roeping om dich daarvoor aan te melden? Ja, goed, ik ga immer de ambitie gehad natuurlijk om raadslid te worden binnen de gemeente Kerkrade. En het wordt me gelukkig met de afgelopen verkiezingen gelukt. Daarvoor ben ik 12 jaar commissielid geweest. Dus ik ben al bijna 16 jaar politiek actief in Kerkrade. En ja, goed, toen Tim Weijers vertrok van onze Oostpartij naar zijn directeurschap bij Gezond en Mijnstreek, kwam een 1 FTE vrij. En toen hebben we binnen de partij gekeken van, kunnen we deze FTE invullen? En toen hebben we eigenlijk aangegeven als partij, misschien is het handig om die FTE op te knippen. Tim was natuurlijk al 14 jaar wethouder en dat is net zomaar vervangen. Dus we hadden een portefeuille shuffle toegepast en de FTE opgeknipt naar 2 keer 0,5. Het nieuw scrabblewoord, portefeuille shuffle. Schrijf hem op. Ja. En goed, mijn collega Nicole Heiltjes had al in de studio gehad. Goed, samen vullen we de FTE in. Boost het centrummanagement hadden gewoon nog mobiliteit, wijkontwikkeling, automatisering, informatisering, het wijkwethouderschap Noord in mijn portefeuille. Dus op zich, ik hoef me niet te vervelen, zo ducht de weg. Ja, du moest dan toch een à la 2025 portefeuille hebben. Wens een oud portefeuillehuis gehad, dan wordt hier je plaats. Dat wordt niet goed gekomen, denk ik. Ben ik hoor wat door allemaal is het. Mag ik even met dich evalueren in kort? Wie bevult het besnoet zo? Ja, heel erg goed. Goed, ik had allemaal die ambitie gehad. En mensen dan, het is eigenlijk een voorrecht om gewoon in de eigen stad deze functie te mogen uitvoeren. En dus ik kreeg feedback vanuit onze inwoners natuurlijk. En ik ga al Gert kunnen betekenen. Dat geeft u ook een voldaan gevoel. Dus op zich, ik ben heel erg blij met de kans die gekregen dan. En Jan Jochens mij zoveel het met zwaaiing aangepakt. Ik doe mijn best om iedereen tevreden te stellen daarin. En ik ga inside information, maar dat ga ik je niet vertellen. Uw zwaai, zowel Nicole en ik, gaan ook goede begeleiding, hè? Ja, tuurlijk. En ik ga nog maar gezegd, het ambtenarenapparaat om die gaan, hè? Want dat maakt die sterk of dat maakt die zwak. En ja, goed, een collega voor het centrummanagement, Raoul Dekkers, natuurlijk neer voor mij. Die maakt me sterk. Dus als hij dadelijk ook nog voorstellen, vind ik goed. Dus, maar ja, goed, ik moet zeggen, ik ben er weer een bad terechtgekomen. En natuurlijk, als wethouders, zijn die er al zo, ook van onze partij, de Alexander en de Jo, die handels, goed opgevangen. En ook de overige wethouders. Dus ik moet zeggen, ja, beter terechtkomen, hoog niet kunnen wensen. En goed. Heel erg fijn. Hij bedoelt natuurlijk graag Alexander Geers en Jo Slangen. Dat voor de duidelijkheid, voor de lui die dat net wisten. Ja, ik vind het in ieder geval een mooie verjonging in het gemeenteapparaat. Lof voor het zo maar zeggen. Ja, dankjewel.
En ook dat er een dame bij zit. Want dames, nou is natuurlijk onze burgervader ook een dame. Maar dames denken toch anders wie manslu. En zo is het gewoon. En we gaan nou eens even naar Raoul Dekkers. Want wie wil nou niet weten wat die functie van Raoul Dekkers bij de gemeente Kerkrade nou precies inhoudt? Raoul, aan die het woord. Ja, dankjewel Reinier. Wat is nou een centrummanager? Ja, weet je, wanneer we dat nou eens zelf van A bis Z moeten uitleggen, dan wordt het fantastisch. Voor wisten dat uiteraard wel. Maar wat is een centrummanager? De moeten dingen zo zien. Ook voor de lui heen, die zitten te luisteren en te kijken van... eigenlijk bemoei je me met alles wat leeft van onkruid bis aan vastgoed. En alles wat ertussen is, door mag ik het vervingen, door probeer ik de lui te helpen. Met name in die verbindende functie, in dat verbindend stukje van de vragen die komen. En daar wist ik natuurlijk niet de antwoorden op, maar ik kan wel naar de gemeente het zou makkelijk de stap maken... om te zeggen, ja, daar ligt een probleem, kan mij daar in bij helpen. Aan de andere zie ook de verbindingen leggen tussen ondernemers, horeca. Het is ontzettend groot. Maar het is wel misschien wel een van de mooiste banen die bestond. Want het is wat Raoul gaat zelf ook zegt, Raoul Vinken. Du mag het betekenen voor die eigen stad. En dat is, dat is fantastisch. En het gaat over de ondernemers, het gaat over de horeca, het gaat over de bewoners, het gaat over de bezoekers die naar de stad komen. Dus het is alomvattend, het is ontzettend groot. En daarin mag ik mijn steentje bijdragen, in welke vorm dan ook. Raoul Vinken, wethouder van de gemeente Kerkrade. Je hebt net een beetje verteld hoe de functie en de portefeuille, wie dat allemaal in één zit, waarover in het plat. Zeker. En wie het die bevelt is niet zo, maar er is nog veel je anders heen. Ja, klopt. Ja, klopt. Ook een beetje ter promotie van Harts voor Kerkrade. Harts voor Kerkrade is eigenlijk door bundelen voor de krachten van de ondernemers in het centrum. We hebben ook nu ganz veel aandacht besteed op de socials. Dat jullie ook zien wat gebeurt er. Wanneer zijn de koopzondagen? Welke thematische koopzondagen zit er aan te komen? Leuke evenementen, de nieuwe hotspots. En natuurlijk zijn we nu ook bezig met de ondernemers te interviewen. Want voor mij is heel erg sterk van vuur koop lokaal. En dan vinden we ook dat de ondernemers die in het centrum zitten extra in de picture of in de spotlight mogen komen te staan om te laten zien van welke onderneming Hansen en wat vinden ze speciaal in ondernemerschap in het Kerkrade Centrum. En wil ik dan voor Roos kijk naar de koopzondagen die aan zitten te komen. Kijk, komende zondag handvuur het geluk lach je toe. Dat is eigenlijk met in de knipoog naar het geluk van Limburg wat er aan zit te komen in juli. De hand van acties op bedaad dat bij elke aankoop ik kreeg door winkelier een sleutelhanger met een klavertje 4. Door winkelier of door winkelende? Door winkelende oké. Ja. Koper, zeg maar. Door koper in het centrum. De krissen een klavertje 4, een sleutelhanger met een knipoog naar het geluk van Limburg. En winsten dingen kasserbon inlevert bij de ondernemer met dingen naam en adres. Mag ze daarbij ondanks kans op vrijkaarten voor het geluk van Limburg, wat vanaf 23 juli gaat draaien in de Rodehal. Ja, leuke actie. Even aanvullend. Uiteraard, die kassenbon moet ze wel voorzien van naam, telefoonnummer en een e-mailadresje. Ja, klopt. En die kennen ze liever bij Yville, bij Bertine Fashion en bij Mario van Eigenwijs voor Kids. En door maken ze kans op 10 kaartjes voor het geluk van Limburg. Goed, Roel Vinken, wethouder van de gemeente Kerkrade. We gaan het eens even hebben over het eerst aankomende evenement, hè? Ja, en ik denk dat we om misschien nog het context moeten geven aan Hart voor Kerkrade, waar we het eigenlijk vuur het liedje al even over gehad houden. Wat we als gemeente erg belangrijk vinden is een co-creatie tussen de ondernemers in het centrum en de gemeente. Het is niet zo dat vuur alleen maar evenementen willen bedenken en een invulling willen geven aan de koopzondagen zonder door de ondernemer bij te betrekken. We vinden het heel erg belangrijk dat ze dat omarmen en hun schouders te onderzetten. Dus dat we op zoek gaan naar een co-creatie. En ik moet zeggen, het evenement wat we op tweede Pinksterdag gaan neerzetten in Kerkrade, dat is een hele mooie co-creatie tussen enerzijds de gemeente, maar ook de ondernemers.
die had daar heel veel aan bijgedragen en ook ons thema's metgegeven. En daaruit is eigenlijk gekomen Mercato Kerkro. Ja, leuke titel, maar wat is het? Of gistertalig vertellen? Ja, ik kan er nu wel een tipje van de sluier geven, denk ik. Nou, geef even dat tipje van de sluier. Dan geef ze net de diepte van de noord de sluier gans oplichten. Ben je het er mee eens? Ja, dat is helemaal goed. We willen in ieder geval een mediterrane beleving geven voor de ondernemers en de deelnemers aan de koopzondag. Kijk, en wanneer het dan nog 26 graden is, is het ram. Heerlijk. Waar? Wunderbar. Tweede item over Mercato Lichto. Ja, klopt. Ik hou het net al over de mediterrane beleving. Hè. En ik moet zeggen, klimaat bij RTV, die kunnen al een beetje in de juiste richting. Ik moet zeggen, het is lekker warm. Maar goed, tijdens de komende koopzondag dan op de tweede Pinksterdag, wel over die beleving in Kerkro eigenlijk ten uiting laten komen. Wat handvuur. We kunnen sowieso alles goed in het tintje Italiaans naar boven brengen in de aanloopstraten en op de maat. En we werden daarbij ook ondersteund door Fiat Oldtimer Club Maasmechelen en Veldman Racing. Die gunt in de aanloopstraten en op de maat Citroëns en Fiat's voor ons neerzetten. Dus dat is een hele mooie beleving die we daar gaan creëren. En daarna hebben we natuurlijk ook gedaan aan de totale beleving met muziek en hele lekkere hapjes. We hadden daar ook een live actor, Luigi Catalano, uitgenodigd door zijn klanken tegenwoordigheid brengen. En natuurlijk voor de inwendige mensen hebben we ook aangedaan. Boeten dan natuurlijk onze horeca de terrassen gaat uitbreiden op de markt. En die ook een heerlijke Italiaanse sfeer gaat aankleden. En de retail, de werkt er ook aan met natuurlijk. Handvuur gedacht dat we ook heerlijke hapjes moeten serveren. En dat gaan we van net zelf toe. Dat gaat mevrouw Meloni wel bekend in Kerkro, denk ik. Wie kent mevrouw Meloni niet? Zo wordt ons even. Ja. Net zo wie de Raoul Dekkers, hè? Dat is ook icoon in Kerkro. Ja, maar dan kennen we er nog honger op nemen, hierop. En never mevrouw Meloni gaan we ook La Casa Cardinale. Wanneer het goed uitspreken. Cardinale, excusie. Dank je, goede aanvulling van mijn centrummanager heen voor mij. En als laatste ook Da Rossi. Die zorgen daar voor de lekkernijen. Dus ik denk al met al weet dat een heel mooi totaalplaatje en gewoon voor een hele mooie sfeer en beleving neerzetten op de koopzondag. Roel Dekkers, voorstel, want er zie je een hele hoofdaardse komen. Ja, weet je, het is zoveel om op te nemen. Hè. Binnen een stond ziet, we moeten de highlights eruit pakken. Maar we houden het graag over dat ijs en de pizza en de knoflook. Hè. En dan denk ik, ja, het is mijn tweede Mercato Kerkrade. Vorig jaar hebben we hem naar het leven geblazen. En door ziet de kracht van de ondernemer. Hè. Bijvoorbeeld in Wiertschaft die zegt, ja, we maken in de vuurzie maar voor een pleintje. En er kunt dan een foodtruck bij. En er werd nog een schöne esthetisch bijgezet. En ja, dan creëer je het. En dat werkt nu nog terug, want die pakken dus dit jaar dubbeloes. De slagboom, de bellen me op en zitten, loester zitten. Meneer en mevrouw Veldman van Veldman Racing. Die moeten ze even bellen, want die willen echt metwerken. Ja, en die komen zich dan met raceauto's en de hele caravan. Met collega's zelfs. Met zo'n hijskraan wordt ze naar boven kent. Dus het is die kracht van het samen zijn die zeg maar, de koopzondag, de Mercato, de tweede Pinksterdag, echt tot een hopelijk goed weer en succes jut maken. En die kracht van die koopzondagen, die willen we eigenlijk in de rest van de komende tijd ook wel los zien. Want we hebben echt wel nog een aantal koopzondagen die gedragen werden door die ondernemers. En die ondernemers zullen door mega blij met je. Want al die ondernemers die hebben ook gepiept en gekraakt. Ja. En die staan het maar onder de corona. Hè. Maar het is gewoon zo. De lokale ondernemer moet je ondersteunen, had ik allemaal gezegd. Ja, ook lokaal, hè, dat is het dingetje. En voor het woord weer even geven naar Raoul. Je kan ook zitten en afwachten bis dat enge gaat arbeid. Maar wens zo zeggen, ik ben een ondernemer, dus dan gun ik ondernemen. Dat betekent dat ik echt wel de shower stronger moet zetten. En wanneer ik dat met meer man kan doen, ja, dan kan ik wel ook echt jasje hebben.
Ja, en ik denk ook dat voor de relatie en goed, de samenwerking met de ondernemers, die kan alleen maar prijzen. Daar ben ik zelfs heel erg trots op dat we die zo hand in Kerkgooi moeten zagen. En vooral nog samen met de ondernemers gezegd, we moeten de Koopzondag meer cachetje hebben, we moeten er thematische Koopzondagen van maken. En ja goed, wanneer ik even terugkijk, daar hebben we in maart een fashion weekend gehad met een prachtige rode loper met heel mooi weer. We hadden een geweldige Koningsdag gehad. Noorder Koningsdag houden we op Koopzondag Living Statue. Dat wordt abnormaal afgeladen vol in Kerkgooi. Ja, maar hij wil ik wel gaan ervoor zeggen. Want dat Living Statues, ik bedoel, ik ga het item bitter ver in de uitzending gezien, of in zijn Beleefd Kerkrade uitzending. Ja, wat dat meisje zing man door duidelijk had je maat van vermotten dat gewoon gaat doen in Kerkgooi. Chapeau. Ik doe een petje af. Ik ga het niet doen, maar ik doe het wel af. Die burgerinitiatieven natuurlijk omarmen. Ja. En we vinden wat eigenlijk van een klein voorstel. Wie groot het evenement en de Koopzondag is geworden, dan kan er alleen maar toejuichen en prijzen wie voor goed die samenwerking met en als burgerinitiatief, maar ook met de ondernemers wie verzoeken het kunnen ontplooien in Kerkgooi. En we even snel vooruit kijken. Noorder Mercato hebben we natuurlijk ook in augustus Land van de Rode Markt in samenwerking met Cultura Nova. In september hebben we weer een fashion weekend. En dat werd dan gecombineerd met de Viva la Vida Run in het centrum. In oktober is natuurlijk het Oktoberfest aan de beurt. In november is toch Sinterklaas weer in het land. En natuurlijk sluiten we af met het geluk van Kerkrade. Over vorig jaar met zijn gestart met de Schaatsbaan op de markt. Dat gaan we dit jaar ook uitbreiden. Vooral nog de wijken erbij betrokken. Vorig jaar in de Schacht Nulland hebben we natuurlijk ook een kerstman gehad die te bezoeken wordt. En waar kinderen goed te knutselen. Dus al met al zit er nog heel veel aan te komen dit jaar. En heel veel koopzondag en evenementen die we gaan organiseren in de stad. Wat wil u nog eraan toevoegen op wat de weledele heer wethouder Raoul Vinken even of het verteld had? Nou, weet je, daar kan ik eigenlijk heel weinig aan toevoegen. Ik denk dat het met name dat stukje dat voor de beleving voor de bezoekers van het centrum van Kerkgooi willen aanbieden. En dat we dat niet alleen doen als gemeente, maar dat ze dat met ondernemers dus, dat ze dat van dus die burgerparticipatie is. Dat in Rodehal op bijvoorbeeld wat wordt de nieuwjaarsborrel van de ondernemers zit, waar we toch weer dingen aan toegelicht. Dat die zeggen, joh, weet je, je zit gewoon van harte welkom met alle ondernemers, want we nemen u met in dat stukje van het geluk van Limburg. Dus verlossen het zien, wie ziet die tribune nou eigenlijk uit, wie ziet dat podium uit. Dus weet je, daarin weet je nooit je dat en weet je zo van, joh, het is voor ons allen uit samen en voor zorgen er samen voor dat het voor de bezoeker van Kerkgooi eigenlijk gewoon een topbeleving werd. Mag ik u bedanken voor de komst naar de studio. Succes met alles wat er je doet. Ja, Raoul Dekkers doet succes met die functie. En dat Kerkgooi darf broezen, wil ik niet zeggen, maar bruisen en heropleven voor het geval dat het al net leeft. Wat? Ja, zo is dat, joh. Dankjewel dat wij mogen zien. Ik zou zeggen met de magische woord adieu en hoordig vrije. Adieu, is dat, adieu. Adieu.